ja, er waren personen die zeiden, nou, hey, we hadden het langste de Kwarte Broek aan. Nou, goed, ik zei, nou ja, dat mag er maar. En ik zei, je wilt er geen euro's tussen halen? Ik zei, we show wel. Goed, nou ja, goed, ik had woon toen op een gegeven moment. En ja, dan ben ik er een beetje aan gewend en dan hou je me een beetje om. Nou ren je altijd in de Kwarte Broek? Ja, ja, ik ben ja goed, mensen die zo jongen, maar ja goed, en dat is ook, ja, ik laat me een beetje om me heen komen. Maar je kent eigenlijk gewoon een lange broek aan, Loeke. Ja, wat net ken, hè. Ja. Wat zul je als Joet? Nou, dat is een dat is kwartier vooral. Nou, ja, misschien ook nog eens even aan het voort nog. Wat hebben? Ja. Ja. Ik kan beter net zeggen, hè? Nee. Nee. Nee, dat kan wel een beetje. Is het geheim? Is het geheim? Ja, weet je wel. Heel paar mensen willen het wel, maar ach, hoe de mensen net willen, de mensen net zo binnen. Dus, nee. En waar je hier alleen nog? Nee, met mijn broer. Dus ja. En waar is die dan? Ja, dat weet ik net. Oh. Nee. Nee. Nou goed, ik kan het net vertalen, hè. Dus, Nee, maar bepraat je dat met me ook hoor? nee. Dat praten we net met elkaar. Dus, ik ben ook wel eens nachtonderwijs, dus dan. Jo? Ja, wel. Ja. Wat doe je dan? Nou, dan zeg je wat aan het drinken, hè? Aha. Ja. Dat hou je dan een beetje op het been. Oh. Ja, we forten dan, zeg ik dan maar, ja. Ja, de kroeg, dat heb je echt nodig? Ja, dat denk ik wel. Dus, want ja, dan onvereenzaam je wordt, hè. Dan, ja. Dan ben je wel een beetje onder de mensen. Dat is, ja. Dus je gaat nou om 11 uur ik naar de kroeg? Dus je gaat nou straks om 11 uur ik naar de kroeg? Misschien, dat weet ik nog net. Ja. Bierke, dankjewel. Alsjeblieft. Zag je het wel vaker in Vretemoor? Ja, als het zo uitkomt, Peter dan maar. Ja, dan ben ik in beweging. Hè. Dus, Dan gaan we even terug. Maar de Ja. toer zetten ze ook niet uit, hoor. Nee, dat gaat zijn, dat is. Ben je weer onder de mensen. Dus, Dus hij is een bekende verschijning hier? Ja. Hij had de baard er nog op, maar normaal had hij zo'n baard. Zo'n boos hier, dan hadden de laatste had het knips. Nou, dat ding een stek netjes natuurlijk, maar het is wel een zeer bekende man. Zomers en winters in de Kwarte Broek. Ja. Waar is geen waar, hij is op fiets op terrein komt er hier. Maar je laat hij een landing maken, hè? Wist ik vallen laatst. Wat voor landing wie dat ik alweer? nou, dit is een hoge boterlanding. Ja, dranklanding, hè? Nee, dat is niet een dranklanding. Nee, hoge boterlanding. Maar en zit je dan nou elke morgen in de kroeg?
Nou, nee, elke man net. Nee. Maar ik wil een dag rust aan, maar ja. Ja, goed. Dat is op zich net zo gezond. Dat is op zich net zo gezond. Nee. Ja, goed, het is. Maar het is ook gezond. Het is, ja. Je mag net uitdroegen, hè. Dus, Alle dagen steek ik zo'n aangeleidjes bieren maar dat kennen, hè. of Kapitein Morgan, hè. Captain Morgan heb ik nog. Dat wordt minder. Captain Morgan? Ja, dat wordt een pittig dat drankje. Dat vind ik ook lekker, maar het is ook altijd ook zo'n landingen, hè, van de dranklandingen. Oh ja. Dan moeten we even assisteren. Dan zeiden we van alles gebeurt, dan moet ik in de taxi. En hoe lang zit hij hier dan? Ongeveer, gemiddeld? Ik ga de tijd net bij, dus. Nee, dit is. Nee. Maar zakkerij de daar wel om? Ja, ja, inval een beetje, hè. Ja. Maar je zit hier maar wat alleenig. Nee. Nee, ik ga dit al in binnen, hè. Dan ben ik nooit alleen. Goeie. Hoi. De Johan, man. Wij zijn spelen het opruimen. En dat je dan zo bezig bent, wat denk je dan, man? Ja, gewoon het werk, hè? Wat dit nou, de dag zit er toch haast op? Ja, voor de jongens al, ja, maar voor u niet. Nee. Nee, dat gaat altijd door. Maar hoe is dat voor u? Nou, Waar is omdat dan het u's? bedrijf van u is. Hoe is dat? Zie je? Ja, Je bent eigen baas. ja. Ja, Dan, mooi is 2 jongens. Zie je? Dat moet je draaien runnen met het bedrijf. Oké. Ja. En dat maalt maar terug? Dat gaat altijd maar door. Ja, gelukkig wel. Jawel. In deze tijd al, Ja. hoor. Ja. Maar ja, je mooie jongens, ik wil hebben, maar ik sta op 0 voor de tv. Ja, nou, dat komt ja, net zo vaak voor je. Nee, hè? Nee. Nee. Want dat hoe laat gaat het dan nog terug voor jou, jong? Nou, vaak wordt dat nodig niet horen. Ja? Ja. Ja. Maar dan ben dus werkdagen van Tollewoerden. Ja, dat ben ze meestal wel, ja. Maar ik vind het hard. Ja, dan ga je een keer verkozen, hè? Ja. Maar joh, het had dus 2 jongens. Ja. Ken je net zo zeggen van, ja, je maar even een stapje harder en... Ja, maar die ben ik bezig, jongens. Ja, ik moet er wel. Dus eigenlijk hier 3 jongens, hè, man. Hek ik. Oh, Maar die jongens zitten net in het bedrijf. oké. Nee. Dus het werken zit wel in de familie. Ja, er is altijd wat, hè? Jongens, maar offertes en zo wat. Maar had je toch eens wat del, Jan? Ja, dat doen we snel eens dan wat. Proberen. Ja, proberen, ja. Ja.